Ik ben Annie Swerk, ik ben de kinderburgemeester van Barendrecht en ik ben 12 jaar oud en ik ga naar de middelbare school. Ik ga een speech houden voor Loods 24 en dat zijn kinderen die weggevoerd zijn naar de kampen. Een aantal jaar geleden was ik bij de onthulling van een namenwand. Ik vond het toen al heel indrukwekkend. Nu, als ik langs de namenwand loop, zie ik de namen van meisjes zoals Johanna Brasem, Marie Beek en Sartje Vierlier. Met deze meisjes heb ik allemaal gemeen dat ze 12 jaar oud zijn. Ik vraag me dan af hoe hun leven eruit heeft gezien in de oorlog. Nou, ik ben zelf Joods, dus ik was ook een van die kinderen geweest. En dat doet mij zelf heel erg veel, omdat ik dat gewoon niet fijn vind om dat te weten. Want het is niet leuk zo, als je dat weet. Hadden deze meisjes ook dromen over wat ze wilden worden? Dachten ze ook na waar ze nog allemaal heen wilden gaan? Ik kan over al deze dingen wel dromen. Maar van deze meisjes is het allemaal afgenomen. Heel bijzonder dat ze met zulke namen, dan kijk je naar die uitnodiging en dan zie je Abu Taleb, de commissaris van de koning. En dan zie je ook je eigen dochter daartussen staan. Dat is wel bijzonder. Onze synagoge staat in een mooie groene omgeving en door de week is het er heel rustig. Maar als je er op Shabbat komt, dan is de synagoge omgeven door de Marseillaise en wordt iedereen nauw gevolgd. Er is heel veel antisemitisme en dat kan niet. En ze denken, oh, als er een oorlog is, dat het dan weg is. Maar dat is niet zo, hoor. De Joden worden nog steeds en ook andere mensen worden heel erg uitgescholden en meer. En dat is gewoon niet leuk. Ik heb er soms ook mee te maken gehad, dus dat is ook niet heel erg leuk. Ik hoop dat als ik later met mijn kinderen langs een namenwand loop en ze vertel over wat in de oorlog is gebeurd, we met alle religies en achtergronden normaal naast elkaar kunnen leven. En iedereen kan zijn wat hij wil zijn en kan zeggen wat hij wil zeggen. Dank u wel voor uw aandacht.